Ik had de simmerklimmer uit de kast halen. Juist er al een schitterende dag. Prachtig waar. Volop naaisimmer. Je het wel wat minder zinnen, maar nog wel hege temperaturen. Maar het zal al je wat oors worden. En van de boeren dus die het letter in de weken droeg je het waar om te komen. Wel, joen en vannacht. Ja, kans op mist. Dat geldt voor overal in de provincie. Of dampwaar. En een temperatuur tussen de 11 en de 14 graden. Verder ik wel opklarings. De wind nog altijd nu het zuidoosten waai. Matig of vrij krachtig in het kust- en waardgebied. En dan op naar morgen. Morgen wordt alweer een dag met zinnen, met bewolking. Maar er komt daar gewoon meer en meer bewolking. Maar ik denk dat wij het onder Joentaan nog wel droeg houden kennen. En de temperaturen morgen zijn tussen de 17 en de 19 graden. Verder een matige wind, vrij krachtig uit zuidelijke richtingen waait. En de vrij krachtige wind natuurlijk in het kust- en waardgebied. Dan zetten we op naar Baasje, Toonsje en Vreed en dan ga ik het door het fruitsjoch. Baasje en Toonsje 2 dagen, maar toch wel kans op ruin of het lichte ruin. Maar de zinnen is er ook nog altijd bij. En de temperatuur, ja, zo om bij de 18 graden op Baasje, 17 graden op Toonsje. En dan komt de Vreed nog, maar droeg waar, de zinnen erbij. En dan gaat de wind al meer en meer om naar het oosten toe. En dan krijgt het waar haast al een schraal karakter. 17 graden dus op die Vreed. En het komende weekend even verlutsje ik van de boeren skraal waar en dat betekent ik droeg in het waar. Maar dan wordt het wel kouder. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.